Hey, boys en girls, vuurwerkverslaafden, giveaway verslaafden, ja, zijn we weer. Valencia giveaway, zoals beloofd. Ja, het is een beetje later geworden dan normaal, zeg maar. Een beetje druk, weet je wel. Dus, maar ja, wat ik zeg, zoals beloofd, komt hij er nu aan. Ja, maar ja, kijk, ik begin eerst hier zo. Ja, met wat foldertjes, zeg maar. Dus van 11 euro, van paardenshopping. Komt hier een volk. Nou, even een boekie, een handleidingboekie van wat er gebeurt. En sociaaltje, zeg maar, weet je wel. Die voor je mond moet doen. Die voor je mail moet doen, zeg maar, als de stad in de fik staat, zeg maar, de 19e. Dus, nou, en dan natuurlijk, nou, ik heb geen dingen mee kunnen nemen natuurlijk. Geen vuurwerk uit Spanje natuurlijk, kan je die meenemen. Dus doen gewoon lekker deze erbij. Oh. Ja, deze voor jullie erbij. En dan doe ik deze voor jullie erbij. En deze doen we erbij. Zo. Ja. En deze doen we erbij. En, kijk. Deze. Het is geen rotje. Dat is gewoon een soort butten. Maar kijk. Weet je wel, dit hier is dat dingetje eraf gegaan, weet je wel. Ik moet een beetje gek van, maar die doe ik er wel bij, weet je. Die, kijk, die doe ik wel bij. Dan kan je hem zelf wel vastplakken of iets, of weet ik veel wat. Ik doe het zo niet, dat maakt niet uit, ik kan hem gewoon niks. Gewoon van stof, zeg maar. Kijk hier, ja. Flesje aansteken, ook bij gedaan. En ja, ik denk nou, die aansteken toch even testen of zo, weet ik veel wat. Gooi gewoon dit ding er ook bij. Dus dit, hè. Nou, dus winnaar 1. Kijk, en zo is het winnaar 2. Dit. Dus 2 winnaars. Nu. En dan kijk, die is voorbereiding. Ja. Winnaar 3 en winnaar 4. Maar die komt later. Die komt na deze. Dus snap je? Dus eerst deze 2 winnaars. Ja. En daarna deze. Dus. Oké. En probeer alles in deze doos te prakken. Dus. Ja. Hoppa. Naar dingetje geweest. Koop je gadget. Hier, er zijn nog andere dingetjes in. Dus weer voor een giveaway voor later. Zeg maar, kijk hier. Dat zal ik gelijk even laten zien. Hier. Hoppa. Dus die is weer voor nog later, zeg maar. Dus er komen nog veel meer giveaways aan, zeg maar. Zoals beloofd. Dus, maar ja. Wat ik zeg, ja, liken, delen, abonneren, ja, vertel het, weet je, dus gewoon een standaard net zoals altijd, weet je wel. Facebook, vrienden, troep, groepsapp, weet ik het. Dus er komt nog veel meer aan dan dit, ja. Dus wat ik zeg, deze, en dan hier heb je ook nog van de zomer, komt er ook nog wel wat bij. Of na deze, zeg maar. Dus, oké. Kijk. En zo ziet het er dan uit. Als het helemaal in een doosje zit, zeg maar. Deze, ja, zo. Dit. Oké. Dan kan dit zo dichtklappen. En dan kan het op de post. Dus 2 keer. Ja, alleen een reactie van ik doe mee, Achie, ik doe mee. Klaar. Dat is het. Ja. Dus en wanneer deze eruit gaat. Het is nu 17. Ja, 17. Over 13 dagen, joh. Ja, einde van de maand. Gewoon leuk. Dus, maar wat ik zeg, doe lekker gezellig en gratis mee. En ik zie jullie einde van de maand. Dus veel succes allemaal, giveaway verslaafden. Later, tevens. Hoi!